dames en heren. Deze auto gaat stoppen bij de stadsgehoorzaal, waar over enkele minuten de opening gaat plaatsvinden. Oh, daar zijn jullie! Ja, hier ook! Die zijn met ballonnen achteraan. Met de megafoon. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Dank aan de marathoners voor dit welluidende begin van deze toch wel speciale bijeenkomst. Ja, we staan hier voor de stadsgehoorzaal, maar met de marentoeters kwamen een heleboel ballonnen mee. En ik ben heel trots van wat daar onder die ballonnen liep. Je kunt ook zeggen wat er onder hing, maar de joggers. En kijk goed, voor het eerst in het openbaar met het nieuwe kostuum. Dus dat ziet er heel mooi uit en mijn complimenten daarvoor. Ja, bij de stadsgehoorzaal. Vandaag de opening van ons servicepunt. Het ziet er heel mooi uit binnen. Nou, iedereen zal het zo dadelijk zien. Ook heel praktisch. En de kasten, die hebben al enige aandacht gekregen. Maar de heren van Nieuwkoop en de Jong hebben dat prachtig ontworpen en gemaakt. En echt ook een visitekaartje. En gewoon maar even een detail. Zelfs voor de brillen zijn er aparte planken gemaakt. Het ziet er heel professioneel en heel leuk uit. Ja, die stadsgehoorzaal is eigenlijk ons clubhuis voor de komende weken. Nou, vandaag beginnen de zenuwen toch een beetje los te komen. De adrenaline begint te stijgen en dat is alleen maar goed. En dus hier bij ons nieuwe clubhuis, en ik hoop dus vele jaren, gaat heel veel gebeuren bij en in het clubhuis. Heel belangrijk en is dat hier ook, op de datum weet ik niet precies, maar binnenkort ook de inschrijving voor de bijeenkomst voor de senioren gaat plaatsvinden. 12 september. 12 september, kijk, de commissie PR weet dat goed en de joggers om 10 uur 's ochtends. En je kunt zich hier dan in een lange rij in de Breestraat voegen. De stadsgehoorzaal bestaat ongeveer ook 130 jaar, net als onze vereniging die ook 130 jaar bestaat. Daarom wordt ons lustrum iets uitgebreider dan andere jaren. Het is natuurlijk een wat ander lustrum dan 125 jaar. Maar u zult het allemaal in de feestwijzer gezien hebben. En als u niet gekregen heeft, nou, dat is juist het servicepunt.
de gelegenheid om daar even naar te vragen. En heel belangrijk, ons motto van dit jaar. Leiden ontspan je. Nou, dat is een knipoog naar 1574. Maar misschien is het ook wel in deze tijd goed om ons te ontspannen. In deze jachtige tijd, in een wereld om ons heen en misschien ook een Leiden die onrustig is, laten wij bij onze positieve blijven en een gezellig en mooi historisch en ook modern feest gaan vieren. Dus iedereen in Leiden op Spanje. Ja, er is nog heel veel te vertellen, maar iedereen wil natuurlijk graag dat fantastische servicepunt gaan zien. Nou, bij deze, wat mij betreft, kan dat gebeuren. En als voorzitter vind ik het heel leuk dat ik de openingswoorden mag spreken en daarmee het servicepunt officieel openen. Kom binnen en geniet, om dat zomaar te zeggen. En er zijn vast leuke dingen te krijgen, want heel Leiden loopt natuurlijk binnenkort ook met het speltje, het jubileumspeltje, wat beschikbaar is voor onze leden in ieder geval. Dank jullie wel.